Ja, dit zijn er een beetje voor. Goedemorgen allemaal. Ja, dit is een beetje. Voordat we God weer groot gaan maken, wil ik met jullie een Bijbeltekst lezen. Ik heb gehoord dat het ik weet niet of de mensen afgelopen woensdag bij Frank Ouwendeel zijn geweest, allergief. Voor de rest niet. Altijd, ja. Daar ging het over genade en daar sluit het ook bij aan. Laten wij daarom, omdat wij een onwankelbaar koninkrijk ontvangen, aan de genade vasthouden en daardoor God dienen op een hem welgevallige wijze met ontzag en eerbied. Wat ik, wat ik zo mooi vind aan deze tekst is inderdaad dat je ziet dat de genade eigenlijk niet tegenover gehoorzaamheid, tegenover het goddienst staat, maar dat wij zijn genade nodig hebben om hem juist dienstbaar te kunnen zijn. Dus wanneer het ons niet lukt, mogen we uitschreeuwen naar de hemel om meer genade. Dan gaan we beginnen met de drie liedjes die we als een medley gaan zingen. En dat is Van Waar de Zon Opgaat. Dan Loof de Heer alle geen volken. En Heer geef mij ook uw waterbronnen. Zo opgaat, zo vast zijn dat onder
Nou, lieve mensen, een hele goede morgen. Wat hebben jullie net gezongen? Dat ik overstroom, dat ik deel, zodat ik heel deel. Aha. En dan laat ik het maar zo stellen. Voelt hij zich wel eens zo? Ja. En bent u dat dan ook zo? Soms. Oh, dat is een eerlijk antwoord. Ja. Ja. Ik kwam vanmorgen, zat ik in twijfel, zal ik nou met Alaida en de kinderen meerijden, want het regende nogal behoorlijk. En toen kreeg ik het beeld, het moest denken aan mensen die net op geloof komen in landen, als China en misschien andere landen waar het geloofbeleid zo moeilijk is. En dat ze ook geografisch gezien wel een paar uren moeten lopen. En soms wel zonder schoenen. Om een dienst van 1 of 2 uren mee te maken. En dan weer uren terug moeten lopen in bange omstandigheden. En toen dacht ik. Wat is het heerlijk om een fiets naar de dienst in de regen. Dat zeg je niet gauw, hè? Nee. Dank u wel, Heer, dat ik dat kan en mag. Want dat is ook eigenlijk luxe dat ik de fiets hier naartoe mag. En lieve mensen, ik hoop zo, en dat is de wens ook van mijn hart, dat als we hier zijn, dat de hemel open gaat voor u en voor mij. En dat wij hier Jezus mogen ontmoeten. En dat het niet alleen een ontmoeting zal zijn, dat we makkelijk zeggen van nou, ik heb Jezus in mijn pocket, in mijn zak. Helemaal niet. Maar dat het telkens weer, Heer, geef mij uw waterbronnen. Opdat ik steeds mag overstromen. En als het betekent dat het een hernieuwde ontmoeting met Jezus is, dan laat het ook ja en amen zijn. Zullen we voor die grote God gaan opstaan? Vader, we danken u, Heer, dat het een bijzonder voorrecht is om hier te zijn. En u weet welke moeite we hebben ondernomen. En Heer, in de setting, Heer, zoals we hier in Nederland leven, dan, ja, vader, dan is het eigenlijk alleen maar welvaart, Heer. En we hebben heel veel dingen tot onze beschikking om gebruik van te maken, om ons leven geriefelijk en makkelijk te maken. Maar vader, ik wil u bidden dat wij ons steeds meer bewust zullen zijn, Heer, dat we offers brengen, Heer, voor een leven met u, de Almachtige God. En vader, dank u wel dat we daarin ook, heren, ons bewust mogen zijn. Heren, dat het ook pijn is, heren, en pijn doet. Als we iets wat ons makkelijk, voor ons makkelijk is, heren, dat we dat afstaan. Vader, bid u dat wij, heren, in de verbondenheid met uw Zoon, de Heer Jezus Christus, elk moment van ons leven, elke levensadem, dat het tot eer en glorie van uw naam is. Heiland, wil u bedanken dat we hier in Sneek ook met elkaar verbonden mogen zijn met de kerken en gemeenten. Denk aan de loodsboot in het bijzonder. Heiland, wil u ook Iluof daar ook zegenen met het brengen van uw woord. En dank u wel dat u Heidseer, onze broeder, ook zalft, Heer, met uw heilige olie, Heer, als hij het woord mag brengen, Heere, op de plaats waar u hem vandaag hebt. Heer, dank u wel dat u met uw volk Israël bent. En vader, ik bid u dat er van binnenuit, Heere, een verandering zal komen in uw volk. Opdat zij zullen erkennen dat Jezus de Messias is. Heer, hun redder en verlosser. Heiland, ik bid ook voor onze regering. Heer, er gebeurt veel en er is ook veel opschudding.
u bidden, Vader, op de eerste plaats dat onze regeringsleiders, heren, tot bekering komen. En dan ontmoeting met u, Heer Jezus, hebben, heren. Heren, schenk hen datgene wat ze nodig hebben om goed beleid te voeren, heren. Heren, dat beleid, heren, ook als goed mogen ervaren, als heilig van u, heren. Lieve Heer, ik wil u bedanken voor deze ontmoeting vandaag. We bidden, Vader, dat als we uw woord mogen ontvangen, Vader, dat u ons raakt tot in het diepst van ons wezen. En elke lied dat we zingen, elke noot die we spelen en slag die we slaan, dat het Jezus uw Zoon zal verheerlijken aan ons. Dank u wel, Heer, in Jezus' naam. Amen. Sief, jij wat wel wat delen. Ja. Ja, ik mag jullie weer even bij de God Story bepalen. En dat is dan niet omdat het de God Story is, maar omdat het Gods weg is om ook hier in het noorden geweldige dingen te doen. Ik wil toch ook even aanhaken op wat Yvonne en ik zijn gisteren in Eilst geweest bij de Welcome Home Church. Dat was Herman Boom. En kerk bijna leeggelopen. Ze hebben hem uitgenomen. We waren met 14 en Herman Boom zei dat zo mooi van nou. De discipelen waren met 12, we zijn met 14. Met die 12 kon hij de hele wereld bereiken, dus we zijn met genoeg. Hij heeft die kerk opgeroepen om te gaan bidden vasten. Dat gaat hij doen. Hij gaat een kaart maken. Hij gaat de Eilste daarmee bereiken en met kerst weer terugkomen. Daar gaan grote dingen gebeuren, maar hij zei ook later nog. En ik zie er ook de God Story. Dat daar in Eilst gebeurt, is ook omdat we die fakkeloptochten met de God Story konden doen. Het is één groot plan van God met alles. En die 3 dagen bidden vast is nog voor de kerst en dan mag iedereen aan meedoen. Dus ik zou zeggen, heb je het op je hart, kom, want we hebben het allemaal nodig, denk ik. Maar goed. We hebben, ik wil jullie foto laten zien, deze ook al via Walter gekregen. We hebben bij de God Story een plan. Ik heb daar al eerder iets van verteld, van het evangelie in 4 woorden. Daarmee word je op je benen gezet om te kunnen gaan evangeliseren, met mensen over het geloof te gaan praten. Er komen evangelisatiebijeenkomsten. De God Story bestaat al veel langer. Er zijn al eerder, ik weet in oktober is er in Emmeloord eentje geweest. Ze hebben een grote tent. Dan komen daar altijd mensen tot Jezus. Er komen een heleboel mensen naar voren en dan hebben ze mensen nodig, en dat noemen ze dan discipelmakers, die dan met één of met een groepje 3 maanden willen optrekken. In ieder geval ook misschien 1 keer in de week een bakje koffie drinken of af en toe even bellen. Want als iemand net tot geloof gekomen is, helemaal geen weet heeft van kerk en niks niet, heeft hij iemand nodig die met hem meeloopt. In ieder geval een stukje. En daar hebben we dus mensen voor nodig. Dus daar wil ik je te oproepen om erover te gaan bidden en nadenken. En niet alleen waar we hier zitten, maar ook online. Kijken een heleboel mensen mee. Geef je dan op via mij of via de website van The God Story. TheGodStory.org, discipelmakers, dan kom je daar ook terecht. Maar ze hebben ook een operatie Andreas en dat vind ik ook een hele mooie. Die wil ik ook even aanstippen. En dan gaat het over Andreas in de Bijbel. Je kunt het lezen in Johannes 1, vers 35 tot 43. Jezus kwam Andreas tegen. En Andreas, die werd enthousiast om Jezus te gaan volgen. Het eerste wat Andreas deed, is naar zijn broer Petrus gaan en hem meenemen. En dat is operatie Andreas. Wil jij een Andreas zijn om iemand anders die Jezus niet kent mee te nemen naar zo'n evenement? Daar zijn ook mensen voor nodig. En dan, de activiteiten en de evangelisatiebijeenkomsten in Noord-Friesland zijn er een heleboel rond Pasen.
gepland nu. Pasen 2022 in Sneek op 17 april. Er komt een kids-event. Er komt een event voor jong en oud. Via Omroep Friesland zal er een heleboel gestreamd worden. En vooral in de veemarkthallen zullen dan de activiteiten zijn. Er zijn stewards nodig. Er zijn mensen voor de catering nodig die daarin meehelpen. EHBO's, kokers. Iedereen is nodig. Het is alleen de vraag, wil jij meebewegen in dat wat God doet in Noord-Nederland de komende tijd? Dat is de vraag. Als je daar iets in wil doen, en ook als je nog niet weet wat, geef je op bij mij of via de site. Ik beveel het van harte bij jullie aan, want God gaat grote dingen doen. En Helen Boon heeft dat gisteren ook nog gezegd, ik heb dat al eerder genoemd. Nederland is ontstaan door bidden vasten in de 80-jarige oorlog. Zeker in de eerste, zijn er ook 3 jaar, hè? Van de 80-jarige oorlog, is door de regering of door stadsbesturen regelmatig een bidden vasten uitgeroepen. Hoe het mogelijk is dat wij als klein land wonnen van die macht, want het was een groot macht toen, Spanje, gewonnen hebben, is alleen maar door het bidden vasten, door de genade, waar Frank Ouwendeel al zo mooi over gesproken heeft de afgelopen woensdag. Er ligt een roeping op Nederland. Wij gaan heel makkelijk overal naartoe, hè. Nederlanders vind je overal. Er ligt een roeping op ons dat wij de wereld ingaan met het evangelie. Wil je nu al meebewegen in de eerste stap om Nederland weer bij God te brengen? Dat is de vraag. Dat beveel ik van harte bij jullie aan. Lijst in mijn handen en daar staat op suikerbrood. En wij willen graag een actie voeren, de kinderclub, de ster, willen graag een actie voeren. En dat willen we maandelijks doen. En nu hebben we een suikerbrood in de aanbieding, 5 euro van de warme bakken notabene. En ik zou zeggen, schrijf je in, 5 december. Dan wordt het gebracht en het is voor een goed doel. Het gaat om de kinderen. En Jezus zegt, laat de kinderen tot mij komen en verheer het ze niet. Tadaa, dat is straks voor mij. Dank u wel. Het volgende lied dat we gaan zingen is: Uw liefde is zo prachtig, eeuwig en standvastig. Uw liefde is een rots waar ik mijn voet op zet. Uw liefde is een wonder, u vindt mij bijzonder. Als ik in een put zit, redt uw liefde mij. Thank you.
Heer, u bent wonderschoon. Wonderschoon met u, Heer. Vredevorst, Zoon van God, met u, Heer. Geofferd werd, zodat onze zonden vergeven zijn. Heer,
werkelijk weg. Zoals ze bij Jezus en bij het kruis brengt. Omdat u groot bent. En u genade bent. Heer. Ik kwam op het moment dat u dacht, nu moet ik het doen, want anders moet ik ingrijpen. Heer, u hebt ingegrepen door uw zoon te geven. Heer, het is zo groot. Zo groot. En nu mogen wij in die genade handelen. Heer, weet dat wij genade mogen ontvangen, dat we mogen uitdelen. Heer, ik wil u danken, Jezus. Heer, u kunt het zonder ons. Heer, dat is geen probleem voor u. Heer, maar u heeft ervoor gekozen om ons nodig te hebben. Heer, gebruik ons. Gebruik mij, Heer. Om dat te doen, Heer, op deze aarde. Voor u, wat nodig is nu, op dit moment. Heer, dank u wel dat wij in deze tijd mogen leven. Dus in deze tijd, zie je, geef ons de mogelijkheden om in deze tijd uw evangelie te brengen. En kind van u te zijn, en uw licht te verspreiden. Ik wil loven, prijzen en danken voor uw eer. U komt alle lof en eer. In Jezus machtige naam. Amen. Amen. Heer, dank u wel dat we deze afgebreken, dat ze allemaal bij elkaar mogen zijn. In deze gezegende gemeente, Heer. Dank voor alles, Heer, ook voor de Cobra. Weet ik u, Heer, dat de Cobra een zegen mag zijn, Heer, voor de mensen die het zo hard nodig hebben in deze tijd, maar het moeilijk is, Heer. Heer, ik werk er een poosje en ik zie wat er is met de mensen, Heer, dat ze allemaal nodig hebben, Heer. Ik zie ook wel een nodig, Heer, en dat ze u. Ja, Heer, het is allemaal moeilijk. En dat grijpt ook best wel aan. Ik dank u daarvoor, Heer. En ook wat u ons gedaan hebt, de grootste offer ooit aan het kruis. Dank u daarvoor, dank u, lieve Geest, voor uw ondersteuning. En dank u voor uw wijsheid, inzicht, onderscheid tussen goed en kwaad. En bovenal de liefde, Heer. En hoe je toch bitterhart nodig is voor ons allemaal. In deze tal, zo'n moeilijke tijd, Heer, waar het ook twee strijd heeft. In de corona geworden, allemaal, Heer. Gepassioneerd, niet gepassioneerd, Heer. Allemaal welkom bij u, Heer. En ik ben dus weer dankbaar voor. Ik zal niet in zeggen. Amen. Amen. Jezus, wij verhogen u. Yeah.
Vader, ik wil u danken voor uw genade. Heer Vader, het is gewoon veel groter dan wij kunnen beseffen. Heer, en vaak lopen wij gewoon zelf weg. Heer, maar bent u altijd weer degene die, die ons opwacht. Heer, en dan wil ik u gewoon bedanken. Heer, dat hoe erg het ook gewoon verpest is soms. Heer, dat u altijd weer voor ons klaar staat. Heer, en zoals, we hebben juist uw genade nodig. Heer, om meer op u te kunnen lijken. Heer, om uw wil te doen. Heer, en ik bid je dat die genade ook gewoon meer in ons meer in ons neergezet mag worden, Heer, zodat uw wil gezien wordt in ons land. Heer, dank u wel daarvoor. Richting Jezus. Amen. Amen. Gaan we nog een lied zingen? Heer, ik prijs uw naam. Nou, soms dan vraag ik me wel eens af, wat doen we eigenlijk met al die preken en al die buiten?
Bijbelstudies en al die seminaren en samenkomsten. Dan denk ik wel eens, nou, we zijn hartstikke wel volmaakt als je er allemaal tot je neemt en het ook uitdraagt. Ja. Ik weet niet hoe je dat hebt, maar soms denk ik daar wel eens aan. Alles wat je door de week leest en hoort, allerlei geestelijke dingen. En ja, zeker als je dan net als Dirk al rond de 80 bent, heb je al wat meegemaakt en aangehoord. Daarom is hij ook altijd hartstikke perfect natuurlijk. En hij heeft totaal geen kind aan. Hij is zo meegaand en zo lief. Nee, dat niet. Goed, lieve mensen. Nou, u weet inmiddels dat ik aantal preken aan het houden bij de Genesis. En van de week dacht ik erover na, toen dacht ik eigenlijk is wel een heel wonderlijk boek. Het wonderlijke vind ik sowieso al dat het eerste Bijbelboek gaat over het gezin en het familieleven. Nou, als er iets belangrijk in het leven, dan beginnen we trouwens. Je wordt geboren in een gezin, dus dan begint het gewoon mee. Maar er is ook nog iets anders. En daar dacht ik van de week ook over. Als je nou wil weten hoe iets is, ga dan naar het eerste Bijbelboek. En dan noem ik even drie voorbeelden. Dus als je op een gegeven moment wil weten, nou, hoe zit dat nou in elkaar? Of hoe is dat? Ga dan naar het eerste Bijbelboek en gegarandeerd, je vindt er altijd wel iets. Nou, het eerste, als je nou wil weten, hoe is God nou eigenlijk? Wat is God voor iemand? Is hij boos? Is hij goedaardig? Is hij harmonieus? Houdt hij van structuur? Ga naar Genesis. Lees Genesis 1. Dan weet je exact hoe God is. Dat is het eerste. Het tweede, als je nou wil weten hoe de mens is, wat is nou de mens voor iemand? Nou, dan heb ik het even niet over Genesis 3, dat die zondig is, et cetera, maar even over iets anders. Adam en Eva, die hadden in het paradijs, ze hadden alles. En ook nog alles op een volmaakte manier. Alleen ze hadden één dingetje niet. En dat was die boom. Daar moesten ze gewoon vanaf blijven. Dat is kenmerkend voor vandaag, ook als het gaat om de mens. We hebben eigenlijk, zeker als je in Nederland woont, maar laten we maar eerlijk zijn, lieve mensen, we hebben alles. En zeker in deze coronatijd, maar waar hebben we het over? Juist wat we missen. Daar hoor je alles over. Wat missen we? Ja, vakantie, of uitgaan, of onze vrijheid. Of het. Maar je hoort zo weinig mensen over wat we nog hebben. Ja. Wat hebben we nog? Nou, ik denk dat we nog heel veel hebben. Ja, maar wel wat typisch, dat is ook typisch een beetje mens eigen, hè? We hebben het altijd over datgene wat we niet hebben. Maar Joodsom hoort soms zo weinig over wat we nog wel hebben. Nou, bijvoorbeeld, waar we begonnen even over de relatie tussen de christenen die vaak moeten leven in Noord-Korea of in China. Nou, wat moeten die wel niet voor offers brengen of in andere landen? Om een samenkomst te bezoeken. Nou, waar hebben we het dan over? Als het een beetje regent of sneeuwt of een beetje glad is, een beetje mistig is, of als er guur is, of als je niet veel zin hebt. Nou, waar hebben we het eigenlijk over? Ga gewoon, klaar, punt uit. Nou ja, dat is typisch weer mensen eigen. Want altijd heb ik heel veel begrip en liefde voor God dat hij zoveel geduld met ons heeft. En wij weten wat wij voor mensen zijn. Het derde aspect, en daar gaat eigenlijk ook mijn preek een beetje over gebed. Nou, gebed, dat staat los van een bepaald ambtsgewaad. Als je nou bijvoorbeeld in de traditionele kerk, en de predikant, die komt zo de kansel op, dan hebben ze van die mooie toga's aan. Of als je in de katholieke kerk en de priesters allemaal, van die hele, ook allemaal die ambtsgewaden. Maar het mooie van gebed is, gebed staat los van kleding, van ambtsgewaden. Het staat er helemaal los van. Want als je wil weten hoe het gebed is ontstaan, ga je gewoon weer naar. Naar Genesis, ja, je begon het te begrijpen. Ja, ga je gewoon naar Genesis. En dan, daar komen we ook op terecht.
Dan wil ik het eigenlijk ook, het gebed in het leven van de aartsvaders, Abraham, Isaac en Jacob. Nou, dat waren gewoon mannen die dagelijks op het veld te zien waren. Dat waren de herders, ze waren bezig met het vee en, nou ja, je weet als je met dieren in aanraking komt, dan, dan is het niet altijd zo netjes je kleding. En dan ruik je ook altijd niet zo even fris. En zo is eigenlijk het gebedsleven ontstaan. Het gebedsleven staat los van wat, wat voor kleding je aan hebt. Met andere woorden, je kunt altijd bidden, al ben je in koffie. Ja, dat vind ik gewoon prachtig, vind ik dat. Dus maakt niet uit hoe je gekleed bent, je kunt altijd naderen tot God. Nou, ik wil het vanmorgen over twee dingen hebben, dus kun je dat niet vergeten. Het gebedsleven, allereerst in het leven van de aartsvaders, maar ook natuurlijk doorspelend naar ons toe. En de zon in het leven van de aartsvaders. Nou, dat vind ik ook heel treffend en heel toepasselijk, want we leven in de donkere dagen, zeggen we, voor kerst. Nou ja, als je in maatschappelijk opzicht, in de wereld is het ook nou, niet al te rooskleurig allemaal, we weten er genoeg van. Dus dan vind ik het ook wel toepasselijk, hè, de zon in ons leven. En vandaag, nou is misschien, ik weet niet of je dat te zien is, maar... Nou, we beginnen met het gebed in het leven van de aartsvaders. En dan lezen we allereerst in Genesis 19. Het gebedsleven dus in het leven van Abraham, Isaac en Jacob. En dat de Joden, die hebben dat zo mooi toepasselijk gemaakt. Het morgengebed, het middaggebed en het avondgebed. Nou, wil je dat mooi hebben? Ik vind dat prachtig. Genesis 19. Vers 27. Genesis 19, 27. Toen Abraham zich vroeg in de morgen begaf naar de plaats waar hij voor de Heere gestaan had. Wat lezen we hier? Twee dingen. Allereerst, Abraham is vroeg in de weer. En ten tweede, hij staat voor het aangezicht van de Heer. En dan kun je eigenlijk lezen, hij is aan het bidden. Nou vraagt u, en dat doet bij jou ook vaak, ja maar Piet, daar staat hij helemaal niet. Hij is aan het bidden. Daar staat, hij staat voor het aangezicht van de Heer. Ja. Nou kijk, je moet altijd de schrift met schrift vergelijken. Dus hoe weet ik nou dat Abraham aan het bidden is? Terwijl hier staat, hij staat voor de Heer. Nou luister goed. Dan lees ik in Psalm 106, vers 30. Pinias stond op en bad. Met andere woorden, hoe weet ik nou dat hier Abraham aan het bidden is? Omdat ergens anders in de Bijbel staat, als iemand staat, dan kan hij bidden. Dus wat lezen we hier? Abraham bevindt zich vroeg in de morgen naar de plaats waar hij voor de Heere gestaan had. Abraham is aan het bidden. Nou, ik heb gevraagd gezegd, gebed is een draadloze Bluetooth-verbinding met God. Een draadloze Bluetooth-verbinding. Als ik mijn muziekje wel eens op mijn box wil afspelen, dan moet ik Bluetooth aanzetten en dan heb ik verbinding. Nou, zo is ook gebed is een draadloze Bluetooth-verbinding met God. Hier lezen we twee dingen. Abraham, vroeg in de morgen. Het ochtendgebed. Hij begint allereerst om te staan voor het aangezicht van de Heer. Het is zo belangrijk, broeders en zusters, om je dag te beginnen allereerst met bidden. Gewoon je dagelijkse stille tijd. Onze zuster Corrie de Boom die zei al, geef nou die eerste frisse minuten aan God. Want als je 's avonds, dan is het vaak aan het eind van de dag, dan heb je een hele dag achter de rug. Als je hard hebt gewerkt, ben je moe en wil je graag slapen. Dus geef altijd, als je fris bent, als je lekker uitgeslapen bent, geef dan die eerste frisse minuten, of kwartiertje of uurtje, hoe dan ook, geef het allereerst aan de Heer. David zegt zelfs, ik wil het morgenrood wekken. Nou is dat in de winter bij ons, valt het
bent als je zomers en morgen rood wil wekken. Nou, als ik naar zee ga zomers, dan zie ik vaak zo rond een uur of drie, half vier, vier uur op zo'n laatst, zie ik al eigenlijk aan de horizon dat de wolken begint, de lucht begint te breken. Dat de zon op het punt staat om door te breken. Dus David zegt, ik wil het morgen rood wekken. Nou, die was dan vroeg vaak uit de veren. Om God te ontmoeten. Het morgengebed. Het tweede gebed, Isaac. Dan gaan we naar Genesis 24. Genesis 24, vers 63. Daarom, die hoofdstukken zijn vaak een beetje lang. Dus dat raakt niet te doen om dat allemaal te lezen. Genesis 24, dan gaat het over Isaac. En Isaac, vers 62 begin ik. En Isaac kwam uit de richting van de put Lachai-Roi. Hij woonde namelijk in het zuiderland. En Isaac ging tegen het vallen van de avond, dat is zo in de middag, uit om te peinzen in het veld. Hij sloeg zijn ogen op en zag daar kamelen aankomen. En toen Rebecca haar ogen opsloeg en Isaac zag, liet zij zich van de kameel glijden. En ze zeiden tot de knecht, wie is die man daar die ons tegemoet komt in het veld? En de knecht zeide, dat is mijn heer. En daarom nam zij de sluier en bedekte zich. En de knecht vertelde Isaac alles wat hij gedaan had. Toen bracht Isaac haar in de tent van zijn moeder Sarah en hij nam Rebecca en ze werd hem tot vrouw. En hij kreeg Alif. Zo vond Isaac troost na de dood van zijn moeder. Hier hebben wij het middaggebed. En dit gebed leert ons ook een aantal bijzondere aspecten. Allereerst lezen we in vers 63 dat Isaac ging tegen het vallen van de avond uit om te peinzen in het veld. Het Hebreeuwse woord dat daar gebruikt wordt, betekent eigenlijk ook bidden of in gesprek zijn. Dat is eigenlijk een beetje hetzelfde. Met andere woorden, Isaac, hij gaat in de middag, gaat in het veld in, en dan is hij aan het overpeinzen. Hij is in gesprek met God. Dat is ook weer zo'n heerlijk element in het bidden. Je kunt gewoon praten met God. Al zie je hem niet, al hoor je hem niet altijd, al voelt je hem niet altijd, maar je kunt in gesprek zijn met God. Soms als ik naar de Aldi ga een boodschap te doen en ik wil op mijn fiets, nou, dan heb ik ook wel eens een gesprek met God. Dan zeg ik onder fietsen, Heer, wat is die motor ook prachtig. En wat fiets ik heerlijk. En wat mag ik nog gezond zijn, Heer? Ja, als het regent en hard regent, dan weet ik niet. Moet ik alle zeilen bijzetten om zo snel mogelijk op een plaats van bestemming te komen. Maar je kunt ook op je fiets kun je zo heerlijk in gesprek. Dat vind ik juist het mooie met bidden. Je kunt zo heerlijk in gesprek zijn met God. Maar er is nog een ander aspect hier in het bidden. Dat op een gegeven moment staat het gebed staat in relatie met iets anders. En mag ik eens horen, wat denkt u? Het gebed van Isaac, als hij dan in het veld is, in gesprek met God. Wat gebeurt daar in het veld? Nee? Ja, kamelen. Ja, maar wat gebeurt er nog meer? Even op het menselijke vlak. Ontmoeting met Rebecca. Een ontmoeting met Rebecca. Exact. Want zijn knecht is erop uitgegaan om een vrouw voor hem te zoeken. En die komt daar met Rebecca aan. Met andere woorden, het gebed van Isaac, dat heeft iets extra's. Kijk, Abraham, hij stond alleen voor God. Maar Isaac, zijn gebed, of zijn overpeinzing, of zijn gesprek, staat in zijn relatie met een mens. En in dit geval zijn toekomstige echtgenote, zijn vrouw. Met andere woorden,
liefde voor God staat nooit los voor liefde tot je medemens. Ik was zo getroffen toen onze zuster bad voor haar land, Armenië. Ja, liefde tot God staat niet los voor onze, tot onze medemens. Daarom als wij bidden voor onszelf tot God, in onze nood, in onze problemen, in onze zorgen, dat is prima, dat is ook belangrijk. Maar het is ook belangrijk om te bidden voor onze medemens. Nou, als we gehoord hebben van onze zuster Sief, bidden en vasten, zeker ook voor de regering, en het is zo belangrijk om voor onze overheid te bidden. Maar ook voor onze medemens. Voor onze kinderen. Bea en ik, we beginnen altijd maandags om te bidden voor onze jongens, voor onze schoondochters en voor onze kleinkinderen. Dat vind ik zo belangrijk. Aan het begin van de nieuwe week bidden we ook voor allen die ons lief zijn. Dat hebben ze nodig. Dat hun harten niet alleen geneigd worden tot de dingen die ze zelf belangrijk vinden en leuk vinden. Maar dat we ook als ouders, als grootouders, bidden voor de liefde tot God. Dat ze die in hun hart mogen bewaren of eventueel mogen ontvangen. Dus als we lezen van Abraham in het morgengebed, dan staat hij daar alleen voor het aangezicht van de Heer. Als we lezen over het middaggebed van Isaac, daar in het veld, dan staat het in relatie van Isaac tot God, maar ook in relatie tot zijn medemens. En in dit geval zijn echtgenoten, dat zijn vrouw gaat worden. Het middaggebed. En dan gaan we naar het avondgebed. Genesis 28. Genesis 28. Nou, dat is ook een heel verhaal. Ik hoop daar nog eens een preek over te houden. Maar ik vind dat zo bijzonder, hè, dat verhaal van Jacob. Jacob is op de vlucht. We weten dat heeft het een en ander daar in huis heeft het daar gespoord. Hij heeft zijn blinde vader bedrogen. Nou, zijn broer Esau die heeft het eerste geboorterecht ontfrutseld. En hij moet vluchten. Hij moet vluchten. Hij gaat op reis. Een reis van ongeveer 800 kilometer. Dat is niet niks. Dan staat hij daar bij de bushalte, om het zo maar te zeggen, met zijn koffertje. En dan staat hij er op de bus te wachten om te gaan naar zijn oom Laban. Nou, wij zouden zeggen, wie gaat er nou met zo'n bedrieger op reis? Want hij bedriegt je gewoon waar je bij staat. Zelfs als je blind bent, ziet hij nog kans om je te bedriegen. Nou, wie gaat er nou met zo'n bedrieger op reis? Maar God zegt, ik ben van de partij. En dan in Genesis 28, en dan het hele vers vanaf vers 10, dan lezen we daar, hij heeft een ontmoeting met God. In het avond, in de nacht. Maar eigenlijk kun je zeggen, God ontmoet Jacob. Kijk, van Abraham en van Isaac hebben we gelezen, dat zij zoeken God. Maar hier, in de vallen van de avond, in de nacht, is het dat God op bezoek komt bij Jacob. En daar die hele wonderlijke droom ervaart van die ladder, van de hemel tot de aarde. Met andere woorden, het kan zo zijn dat wij natuurlijk allereerst God moeten zoeken, en dat het belangrijk is. Maar de rollen kunnen ook wel eens omgekeerd worden, dat God ons zoekt. Dat God dus denkt, ik ga vandaag eens even een bezoekje doen bij die broeder of zuster. Dat kan ook. En dat vind ik zo bijzonder ook van dit avondgebed, van dit nachtgebed in het leven van Jacob. Eigenlijk kun je zeggen dat God stuit op Jacob. Hij ziet daar iemand liggen met als kussen een steen, ook zo typerend. Als je kenmerkend zeggen de Joden voor het hart van Jacob, dat eigenlijk nog van steen is. Dat veranderd moet worden in een vlezen hart. Want deze Jacob is op weg om Israël te worden. Dus eigenlijk heeft de Heere God gedacht, ik ga de licht daar met zijn hoofd op een steen, die ga ik maar eens vannacht een bezoekje doen. Het avondgebed. Dus zo hebben we gezien in het leven van Abraham, Isaac en Jacob, het
Het morgengebed, het middaggebed en het avondgebed. Nou, broeders en zusters, wij zijn dat natuurlijk als christenen nou niet zo gewend. Om exact dat ritueel vast te houden, morgengebed, middaggebed, avondgebed. Ja, je past het vaak toe met het eten. Morgens bij je brood, of middags bij de lunch, en s'avonds bij het eten. Maar broers en zusters, eigenlijk voor mezelf heb ik gezegd, morgen, middag en avond, eigenlijk behoort je hele dag een dag van gebed te zijn. Of het nou morgen is, of middag, of avond, of nacht. Soms word ik s'nachts wel eens wakker. Ben ik een beetje vroeg wakker. En is het ook heerlijk om in alle rust te bidden. Het is ook zo heerlijk. Lekker rustig. In de stilte van de nacht. David zegt, des nachts onderwijzen mij mijn nieren. Dus ook in de nacht kun je de Heer heerlijk zoeken. Dus of het nou morgen is, middag of avond, het maakt niet uit. We kunnen ten allen tijden de Heer zoeken. En zo wil ik dat eerste deel van mijn boodschap wil ik dan ook afsluiten met een tekst uit de Psalmen. En die vind ik zelf eigenlijk wel heel mooi. Psalm, want als het gaat om gebedsleven, dan moet je eigenlijk ook in de Psalmen zijn. Dat spreekt volop over bidden. Dan lees ik in Psalm 34. De ogen des Heren zijn op de rechtvaardigen en zijn oren tot hun hulp geroepen. Zowel het oog als het oor is gericht op de rechtvaardigen. Nou, broers en zusters, hoe wonderlijk, hoe prachtig en hoe mooi mogen we dat en hoe vertroostend het is. Zeker ook in de tijd waarin we leven, lieve mensen. Het is zo belangrijk om gewoon te blijven bidden. Ook als het gaat om de regering, wij hebben gedaan wat we moesten doen, we hebben onze stem uitgebracht, maar het enige wat we nog kunnen doen, bid voor degenen die over u gesteld zijn. Dat kunnen we alleen maar doen. Maar voor hem bidden. En ook voor onszelf bidden dat Gods hand over ons mag zijn. Over de gemeente, over de kerk en over alle die ons lief zijn. Dus het gebedsleven, zowel in het leven van de aartsvaders, als in het leven van ons als kinderen van de Heer. Ons hele leven bestaat gewoon eigenlijk uit bidden. Het tweede, daarmee wil ik dan ook mijn boodschap afronden, dat is eigenlijk de zon. In het leven van de aartsvaders. Hebt u wel eens bij nagedacht? Kijk, die Joden, dat is zo treffend. Die zitten, en vooral die zware orthodoxe Joden, die zitten natuurlijk elke dag zitten ze daar in die Torah te studeren. Hè? Ze worden zelfs gesponsord door de regering. Dat geeft vaak ook wel een beetje frictie daar in Israël. Maar die doen natuurlijk niets anders als maar studeren in die Torah. En daarom kunnen ze vaak dingen ook niet alleen lezen, maar ze kunnen ook horen wat er eigenlijk in zo'n leven afspeelt. En zo hebben ook die Joden, hebben natuurlijk op een gegeven moment dat van Abraham en Isaac en Jacob, hun aartsvaders, die hebben ze natuurlijk helemaal, nou ja, doorgezaagd kun je wel zeggen, hun leven. En zo hebben ze dus ontdekt dat ook in het leven van die aartsvaders de zon een hele belangrijke rol speelt. En persoonlijk vind ik dat heel bemoedigend. Want we leven in de donkere dagen voor kerst. En ik heb dat vaak in mijn pastoraat meegenomen. Vooral als het gaat om de alleengaande. Dan zijn vaak deze dagen rond kerst zijn vaak heel lastig en moeilijk. Vaak ook voor de weduwen en de weduwnaar. Zijn het vaak hele moeilijke dagen. Kijk, nu worden wij in onze vrijheid al beperkt. Maar toen alles nog vrij was en open, dan waren dit hele sfeervolle dagen rond kerst. Ja? We hebben net Black Friday gehoord. Ik heb gehoord, er was een Nederlands-Amerikaan, die was in Heidelberg gekomen. En daar had zijn broer een kalkoen klaargemaakt van 8 kilo. Dat is nogal wat. Dat is Black Friday, hè? Van Amerikaans. Daar in Heidelberg. En zijn kalkoen klaargemaakt van 8 kilo. Nou, goed. De week deze dagen is vaak sfeervol, gezinnen, families bij elkaar, gezelligheid. Maar als je alleen bent, of je hebt net je man verloren of je vrouw, of je hebt een vervelend bericht gekregen vanuit het ziekenhuis,
dan zien die mooie dagen, die sfeervolle dagen er wel even anders uit. Of mis ik dat? Daarom zei ik vaak ook als voorganger tegen de gemeente, denk ook in deze sfeervolle dagen even niet alleen aan jezelf. Probeer in ieder geval ook eens even een bezoekje te doen, of een telefoontje, of op een andere manier even om te zien naar degenen die het zo nodig hebben. Nou, de zon in het leven van de aartsvaders. Abraham, waar kwam Abraham vandaan? Uit het Ur. En waar ligt de Ur? In het Ur der Chaldeeën. En dat ligt in het oosten. En wat gebeurt er in het oosten? Daar komt de zon op. Waar kwam het trouwens, die wijze vandaan? De zon ging op met de geboorte van de Messias. Over Israël. De zon is zo belangrijk. Wij zien vandaag, dus ik weet niet of we de zon nog zullen zien. Maar goed, we leven toch in de tijd dat het wat minder is. Maar eigenlijk, de zon is zo belangrijk in het leven voor ons als christen. Dus Abraham, hij kwam vanuit het oosten. En wat zeggen we dan? Uit het oosten komt de zon op. Nou, Isaac heeft het grootste deel geleefd in Canaan. En Canaan staat dan, als je de grootste tijd van je leven in Canaan, voor het heetst van de dag als de zon op zijn hoogtepunt staat. Dat is ook vaak zo mooi in het leven van gezinnen. Als je jong bent en je gaat trouwen en je krijgt kinderen, dan leef je eigenlijk in de zomertijd. Dat is eigenlijk een beetje de drukste tijd. Als je kinderen gaat krijgen en die gaan opgroeien, dat is eigenlijk de drukste tijd van je leven. Nou, sowieso Isaac heeft zijn grootste tijd van zijn leven doorgebracht in Canaan. Als de zon op het hoogst staat. En Jacob heeft de laatste tijd van zijn leven doorgebracht, waar? In Egypte, in het westen, als de zon ondergaat. En zo zijn de broeders, nu wat ouder zijn eigenlijk bezig in de dagen dat de zon langzaam ondergaat. Ja, of je het wel leuk vindt of niet. Maar als je bij de zeer sterke mag behoren, gaat de zon zo langzamerhand in je leven onder. Dus wat zien we? Het leven in de zon. De zon in het leven van de aartsvaders. Abraham, Isaac en Jacob. En weet je wat nou zo mooi is? De zon speelt ook in uw leven een hele belangrijke rol. Of je hem nou ziet, of je hem nou voelt, wel of niet, hij speelt een hele belangrijke rol in je leven. Zal ik een paar teksten noemen? Luister maar goed. Ik begin eerst even, want die vind ik ook prachtig. Als Lot op een gegeven moment uit Sodom vlucht, samen met zijn vrouw, en hij komt in Zoar aan, wat lezen we dan in Genesis 19? En de zon ging over hem op. In Sodom was de zon ondergegaan, maar als dan Lot in Zoar komt, dan lezen we en de zon ging over hem op. Ik vind het zo treffend. Want dat is helemaal in de lijn die God met ons als kinderen voor heeft. Want wat lees ik in Richteren 5 vers 31? Omkomen zullen al uw vijanden, o heren. Omkomen. Jammer voor de vijanden, maar het zij zo. Maar die hem lief hebben, zijn als de opgaande zon, schijnend in haar kracht. Malachi 4 vers 2. Maar voor u die mijn naam vreest, zal de zon der gerechtigheid opgaan en zal genezing zijn onder haar vleugelen. Matthäus 13 vers 43. De Heer Jezus heeft het zelf gezegd. Dan zullen de rechtvaardigen stralen als de zon in het koninkrijk uns vaders. Die oren heeft die horen. Nou, broers en zusters, dat is toch geweldig. Of het nou zon is of niet, of het nou schijnt of niet. Maar wij maken een deel uit van de zon. Die schijnt, die opgaat in al haar kracht. Nou, lieve mensen, dat is mijn boodschap. Het gebed
in het leven van de aartsvaders, Abraham, Isaac en Jacob, morgen, middag, avond, eigenlijk is de hele dag ons gebedsleven, en de zon in het leven van de aartsvaders, Abraham, Isaac en Jacob, de zon gaat op, we hebben te maken met het heetst van de zon, de heetst van de dag, midden in het leven als de kracht van ons leven, werken, noem het allemaal maar op, en als je wat ouder wordt, dan gaat de zon langzaam onder. Maar in geestelijke zin gaat de zon alleen maar op. Schijnen in alle kracht. En zo zullen we verschijnen voor God in al zijn heerlijkheid. Die oren heeft die horen. Wat de Heer, wat de Geest, wat de gemeente van morgen, hoeveel november is het? 28 november, kwart over half, hier in de Philadelphia gemeente heeft gezegd. Nou, ik zeg bij deze, amen. Amen. Nou, oké. Voordat we overgaan nog naar iets bijzonders, geef ik nog deze week nog even de gelegenheid. Nou, dit vergeet ik niet, hè? Die twee dingetjes. Nee? Compleet. Oh, ik wil even één ding zeggen over varen in de drumstel. Je hebt tegenwoordig allemaal van die moderne drumstellen, hè? Van die moderne. Maar ik hou van deze drums. Ik heb ze vaak van die country liedjes en hebben ze echt van die ouderwetse. Dit soort drumstellen. Nou, ik geniet er vol van. Ik zou zeggen, vader, hou van ze. Volgende lied dat we gaan zingen is: U maakte mij tot een ander mens, gaf aan mij een nieuw leven. Ik ging kapot, maar u heelde mij. U heeft mij hoop gegeven.
geef hem een ander dingetje over bidden. En we weten dat ik nog wel eens af en toe naar zee ga. En als we dan gaan eten, dan heb ik eens een keer gekeken van wat bidden deze mannen nou? Want als ik gebeden heb, dan zitten hun niet al aan het eten. Zo snel zijn ze. Nou, op een gegeven moment dacht ik, nou, wat moet ik nou bidden om te kijken of ik gelijk met ze kan beginnen? Nou, ik heb alles uit de kast gehaald. Op een gegeven moment dacht ik, nou ja, ik weet eigenlijk niet meer wat ik moet zeggen, want wat ik ook bid, hoe kort het ook is, maar ze zitten al te eten. Toen onlangs kochten wij een paar boekjes bij jou en ik. En toen zegt Bea op een gegeven moment tegen mij, Piet, ik heb nu een mooi gebed voor die bemanning daar. Ik zeg, en dat is, Vader, Zoon en Geest, wie het snelste bidt, krijgt het meeste. Dat vind ik wel een goeie. Dus toen ik de laatste keer mee was, ik zeg, man, ik moet vooraf gaan bidden. Ik heb even een gebed voor jullie. Nou, toen moesten ze lachen. Toen keek me die schipper, die keek me wel een beetje vreemd aan. Van, ja, Pieter, wat is dit nou? Ja. Er zijn mensen grappig, hè? Vind ik wel. Ja. Leuk. Goed, lieve mensen, wij gaan over tot iets heel bijzonders. En de leiding van de gemeente heeft onlangs onze zuster Yvonne van Dam voorgedragen om als medelid van de leiding van de gemeente te worden. En u heeft daar een paar weken de tijd voor gehad om over na te denken en eventueel ook een bezwaar in te dienen. Maar daar niemand een gegrond bezwaar tegen haar leven of tegen haar leren heeft ingebracht, zullen wij dus deze morgen ook overgaan in de naam van de Heer om haar te bevestigen. En met het oog daarop willen wij vooraf met elkaar luisteren naar wat de Bijbel ons leert over het ambt van leiding van de gemeente. Christus, die als hoofd van de gemeente zit aan de rechterhand van de God, de Vader, regeert en verzorgt zijn gemeente op aarde. En hij wil daarvoor mensen gebruiken. En daarom schenkt Christus ambten en bedieningen aan zijn gemeente. De apostel Paulus wijst ons erop wanneer hij zegt, hij heeft zowel apostelen als profeten gegeven, zowel evangelisten als herders en leraars, om de heiligen toe te rusten tot dienstbetoon, tot opbouw van het lichaam van Christus. Daarin betoont Christus zich de goede herder, in voortdurende zorg voor zijn kudde stelt hij herders aan om in zijn naam de schapen te weiden. Dan wil ik de broeders Farouk en Walter vragen om ook de plaats te nemen van onze zuster Yvonne. En Yvonne, ik vind het zo meesterlijk van Paulus, en daar wil ik dan eigenlijk ook mee beginnen. Ik vind het eigenlijk een heel wijs en pastoraal advies aan ons als leiders. Als hij daar in Efeze is aangekomen met het aanstellen van oudsten en ambten, dan zegt hij eigenlijk twee hele belangrijke dingen. En dat vind ik zo to the point, vind ik zo raak. Zo treffend. Dan zegt hij, daarom verklaar ik op de dag van heden dat ik rein ben van alle bloed, want ik heb niet nagelaten u al de raad Gods te verkondigen. En dan zegt hij tegen de oudsten twee dingen. Ziet allereerst toe op jezelf. Nou, ik vind het zo meesterlijk, Yvonne. Dus je wordt nu ingezegend als medelid van de leiding van de gemeente. Dat vraagt natuurlijk heel veel offers, tijd, energie en noem het allemaal maar op. Maar Paulus zegt, Yvonne, vergeet niet te denken allereerst op jezelf. Pas goed op jezelf. Want gemeente, wat hebben wij aan de leiding van de gemeente als we telkens kampen hebben met burn-out en weet ik het allemaal. Daar schiet de gemeente helemaal niks mee op. En natuurlijk mogen wij onze, af en toe mogen wij onze ongenoegen uiten of mogen wij vragen stellen
Of mogen we ook wel eens een kritische noot laten horen, dat is geen probleem. Daar staat de leiding van de gemeente altijd open voor. Maar ik denk dat het veel belangrijker is om te blijven bidden. Neem je verantwoording ook als gemeente om te blijven bidden voor hen die over u en ons zijn aangesteld. En daar wil ik ook tegen Yvonne zeggen, allereerst Yvonne, vergeet jezelf niet. Nou, ik even de tijd naar hoe je haarkleur zit, hoe je aangekleed bent. Nou, dat is al een teken dat je goed op jezelf past. Ja, dus zie toe op jezelf. En daarna zegt Paulus, en op de gehele kudde, waarover de Heilige Geest u tot opzieners gesteld heeft, om de gemeente van God te wijden. Een gemeente die hij door zijn bloed van zijn eigene verworven heeft. Nou, die twee dingen wil ik al even meegeven. En dan wil ik je vragen om te antwoorden op de volgende vraag. Die vind ik eigenlijk wel heel belangrijk. En ik, zonder twijfel, ben ik ervan overtuigd dat het antwoord goed zal zijn, maar ik stel ze wel, en je mag ook nee zeggen. Dus je mag nee zeggen, luister goed. Zuster Yvonne, ben je ervan overtuigd dat God zelf en zijn gemeente jou tot deze dienst heeft geroepen? Ja. Tweede vraag. Beleid je de schriften van het Oude en het Nieuwe Testament als het enige woord van God tot verlossing en herstel van mens en schepping? Ja. Laatste, belooft u overeenkomstig deze leer je ambt of je taak trouw te zullen bedienen en met Gods hulp in het leven van alle dag om dat uit te dragen? Ja. Dan wil ik de broeders nu vragen om over te gaan tot gebed en de inzegening, en daarna zingen we hem, ook onze zuster staande toe, het zegenlied. Mag ik u verzoeken ook om te gaan staan? En ook tijdens het gebed weer, laten we onze handen uitstrekken, en dat de Heer onze handen mag gebruiken om onze zuster te zingen. Ja. Vader, bedanken u. Heer, dat u het leven van onze geliefde zuster Vader, hoe vaak denken wij aan de vraag waar ik zelf zou willen zijn, terwijl u al hebt bepaald waar ik u voor wil hebben, op de plaats die u haar hebt bereikt. En we danken u, almachtige God, Heer, dat u haar heeft geplaatst in deze uw gemeente. In het bijzonder de Philadelphia Pinkse gemeente. En we danken u, Heere, dat u uw naam hebt verbonden aan deze gemeente, maar ook, Heere, uw naam hebt verbonden, Heere, aan de bediening en de ambt die u voor hebt geschonken voor deze gemeente en tot eer en glorie van Jezus, haar redder en verlosser. Vader, we danken u, Heere, dat we uw dienstknecht mogen ontvangen als kind van u, de levende God. Om u te dienen, maar ook uw gemeente. Vader, we bidden om uw rust in haar hoofd en uw vrede in haar hart. En Heer, de leiding van uw Heilige Geest en de zalving van uw Heilige Olie. Heer, in haar leven en de bediening in deze gemeente. Zo, zuster Yvonne, zegen we jou als dienstknecht van de Heer, tot eer en glorie van de naam van Jezus. Dank u, Heer, dat u het volledige werk in onze zuster, Heer, betracht en vormgeeft. En dat u haar draagt en graag, Heer, en dat u haar kracht en sterkte neemt. Vader, dank u wel dat u ons ook als gemeente, Heer, geeft om onze zuster, Heer, voortdurend voor uw aangezicht te brengen. Heer, daar zij ook rekenschap over ons, Heer, zal brengen bij u.
zegen onze zuster. In de naam van Jezus. Halleluja. Amen. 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 Wil jullie 124 projecteren? Samen op te zijn. Heer, wilt u daarna
prediker zijn in al hetgeen wat we gehoord en gedaan hebben. En ook het zijn tot opbouw van ons leven, geestelijk leven en tot eer van uw naam. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God onze Vader en de gemeenschap van de Heilige Geest zijn met u allen. Amen. Amen. Ja, goeie. We sluiten af met Jezus vol liefde. En er is gelet. Ja. Wens ik jullie allemaal alvast een fijne gezegende zondag toe.